Gevulde koeken uit de Omnia ovenpan. Stel, je bent op pad en je hebt zin in gevulde koeken. Nou, dan maak je ze toch zelf in de Omnia ovenpan. Minder suiker en even goed lekker. Welkom bij Koken op de Vierkante Meter. Ik ben Mar en kook graag in onze buscamper. Ik gebruik regelmatig mijn Omnia ovenpan, zoals voor deze gevulde koeken. Je hebt nodig een Omnia, het rekje en als je hebt de siliconenring. Om te voorkomen dat het deeg aan het rooster kleeft of er doorheen valt, gebruik ik een vel panfolie. Het is herbruikbaar. Ik laat je zien hoe je het op maat knipt. Leg het rooster op de folie en knip de middelcirkel ongeveer 1 cm kleiner uit. Ik wil een opstaande rand creëren voor de toekomstige recepten, eventueel zonder de siliconenring, zodat niets tegen het aluminium van de pan blijft kleven. Ik gebruik het rekje om op 8 punten een markering aan te geven en een cirkel er langs te trekken. Geef een knipje op de gemarkeerde punt tot aan de cirkellijn. Leg het vel in de Omnia op het rekje en wrijf de folie naar de buitenrand, zodat de bodem op het rekje vlak ligt. Geef eventueel de folie aan de binnenring extra ruimte door het knipje in een V-vorm uit te knippen. De buitenrand ziet er nog geplooid uit. Geef een knip bij de eerste ribbel tot aan het rooster en vouw het ene stukje folie achter de andere. Zo ligt de folie plat. Voor het deeg gebruik ik tarwemeel en voor het spijs amandelmeel, beide van BioPlus. De ingrediënten voor het deeg voor 8 koeken in de Omnia: een losgeklopt ei met een eetlepel water, 130 gram bloem, 1 theelepel bakpoeder, 60 gram witte bastardsuiker en 70 gram ongezouten boter, een snufje zout en citroenrasp. Doe alle droge ingrediënten bij elkaar in een kom. Het zout, de bloem, de theelepel bakpoeder had ik al bij de bloem gedaan, suiker en mix alles goed door elkaar. Snijd de boter in kleinere blokjes, rasp een beetje citroenschil en voeg de rasp toe aan de kom met bloem. Dan de klein gesneden boter erbij en tot slot het ei met een eetlepel water. Doe niet tegelijk het hele ei erbij. Het is een wat zachter deeg, maar het moet niet te nat zijn. Ik gebruik hier mijn vork om alles voorzichtig door elkaar te kneden. Daarna kiep ik de kom om op mijn werkblad. Zonder al te veel te kneden maak je er een deegbal van. Zet het aan gebruik in de koelkast, dan rolt het straks beter uit. De ingrediënten voor de spijsvulling: 100 gram amandelmeel, 100 gram gewone suiker. Je kan zelf bepalen hoeveel suiker je gebruikt. Ik doe er zelf 20 gram in. Amandelen, een ei en citroenrasp. Als je net als ik geen blanke amandelen hebt, doe ze dan in een glas en kook een beetje water. Kluts ondertussen het ei. Schenk het hete water over de amandelen en laat even staan. Voeg de citroenrasp bij het amandelmeel en doe de suiker erbij. Ik doe de ingrediënten even in een iets groter schaaltje. Ik hou wel van een zuurtje, dus ik doe er wat citroensap bij en een gedeelte van het ei. Ook dit mengsel moet niet te nat zijn. Meng alles door elkaar tot een smeuïg papje. Zet dit ook even in de koelkast om op te stijven.
De amandelen zijn nu geweekt en kunnen gepeld worden. Leg ze in een droge doek en wrijf ze droog. De meeste schillen zijn er dan gelijk vanaf. De rest moet je even pellen, maar dat is zo gedaan. Om de koeken passend in de Omnia-pan te krijgen heb ik een 3D uitsteekring ontworpen en geprint op onze 3D printer. Deze is met ribbels, later in de video heb ik een uitsteekring zonder ribbels en die werkt beter. Rol het deeg uit zoals ik je laat zien en steek de koeken uit. Je hebt een onder- en een bovenkant nodig, in totaal 8 stuks. Leg nu op ieder uitgestoken stukje deeg een bolletje amandelspijs. Het is even lastig omdat je de koekjes al in de Omnia hebt liggen, maar eerst op je werkblad en daarna in de Omnia is nog lastiger. Leg daarna de andere helft van de deeg bovenop. Druk heel voorzichtig aan. Probeer zo ver mogelijk het deeg los van de randen van de pan te laten liggen. Waarom? Nou, dat laat ik je straks zien. Besmeer het deeg met een beetje losgeklopt ei en laat even intrekken. Druk nu de amandelen in het deeg. Ik vind ze lekker, dus ik doe er 3 per koek. En besmeer het deeg nu met de amandelen nog een keer met het losgeklopte ei. De pan niet voorverwarmen. Deksel op de pan en het vuur voor maximaal 5 minuten hoog zetten. Om een vergelijk te kunnen maken heb ik ook 3 koeken in de gewone oven gedaan. Ook zonder voorverwarmen en die heb ik op 200 graden gezet. De Omnia warmt ook langzaam op. Na 5 minuten zet je de vlam laag en laat de pan zo 20 minuten staan. En hier komt het eindresultaat. De 3 bovenste hebben in totaal 20 minuten in de gewone oven gestaan en de onderste ring in totaal 25 minuten in de Omnia ovenpan. De reden waarom ik eerder zei dat het deeg beter de randen van de pan niet kon raken, zie je hier. De rand is iets donkerder en wellicht had ik iets eerder dan de 5 minuten de vlam van hoog naar iets lager kunnen zetten. Ik laat je van beide ook de binnenkant zien. Ziet er prima uit en ook niet overbodig, ze smaken allebei heerlijk. Ik heb meer deeg gemaakt om een experiment mee te doen. Ik heb daarmee nog een aantal gevulde koeken gemaakt en dit keer met de geperforeerde bakplaat van Omnia. Ook hier heb ik het herbruikbare bakpapier gebruikt, want uit ervaring weet ik dat met zacht deeg het er een klein beetje doorheen gaat, waardoor je verbrande stukjes krijgt onderin je pan. De vernieuwde deeguitsteker voor de Omnia vorm werkt een stuk beter. Ik heb de hele procedure nog een keer gedaan en dit keer beter opgelet dat de randen van de pan vrij zijn van deeg.
en de vlam iets minder lang op hoog laten staan. De kleur is aan de bovenkant iets lichter, maar de onderkant is perfect. De smaak trouwens ook. Mijn partner wil voorlopig even niet meer proeven. Nou, tot de volgende video. Mar!